grote interprovinciale Oranjekus. Een quiz waarin we u zullen overspoelen met feiten over onze sprookjesachtige koninklijke familie. En met als hoofdprijs een geheel verzorgde wintersportvakantie voor de hele familie naar het o zo mooie Leg in het Nijn geliefde Oosten. Dit zijn de kandidaten. Dat is de jury. En daar ga ik nu even mee praten. Meneer Swaap. Zegt u dit? U schrijft voor de Groene Amsterdammer. Ja. En je bent dé oranje kenner bij uitstek. Hoe combineer je zoiets? Nou, dat laat zich heel erg goed combineren, meneer Beurt. Ja, ik verzorg daarnaast voor de Amsterdamse lokale televisie het programma Appeltjes van Oranje. Oh, heel fijn. Vandaar dat mijn betrokkenheid waarschijnlijk. Ja, meneer Olmans. De man van 8 miljoen, legt u eens even uit. Oranje? Wie u bent en wat u deed. Of doet. Ik ben gepensioneerd. Kort, gewoon... Gepensioneerd. Indonesië, lunch, 8 miljoen. Ik ben een gepensioneerde miljonair. Leve de koningin! Kandidaat nummer 3. Vertelt u eens wie u bent en wat u doet. Ik ben Adelheid Brugge. Ik kom uit Landsmeer, een dorpje bij Amsterdam. Daar is heel mooi wonen. Kort. Wie u bent, wat u doet. Waar ik ben dus in interesse. Heeft u hobby's? Jazeker. Wat is uw voornaamste hobby? Dat is natuurlijk ons koningshuis. Het is waarschijnlijk, het is een beetje moeilijk. Er wordt gezegd dat het een kleine oranje is. Of zeg maar een sarquieta in Argentinië. We weten het niet zeker. Er wordt gezegd dat dit al de toekomstige kroonprins zou kunnen zijn. Er wordt gezegd. Het verhaal gaat. Hier zelfs op wintersport. En zoals u weet, ze gaan steeds op wintersport in Bariloche. We zijn ook illegaal hier naartoe gekomen uit Argentinië. Dus ja. Nou, wat dacht u daarboven? De vermoedelijke ouders daar. U ziet toch daar ook de gelijkenis? Ja, het is natuurlijk een hypothese. Het zou kunnen zijn. Heel spannend. Ja, het is een beetje wishful thinking natuurlijk, hè? Mm-hmm. Ja, toch? Kijk, de pers vraagt 100 keer, willen jullie kinderen? Wanneer krijgen jullie kinderen? En dan, kijk hier. Zouden jullie nog kijken? Kijk, dit kan toch niet missen? Dat is Willem-Alexander. Dat is dus zeg maar de vader van dit hypothetische kind. Ja, waarom zou alleen de bladen de primeur hebben? Waarom ik niet eens een keer? Leuk, Willem. Op naar kandidaat nummer 2. Van de poot. Pol. Kandidaat nummer 2. Zeg nu eens wie u bent en wat u doet. Ik ben Willem van der Pol, komt uit Barendrecht. Ja. Ik ben werkzaam in de verpleging. Oh, is het leuk afwisselend werk? Heel leuk. Ja? Psychogeriatrische bejaarden. Psychogeriatrische bejaarden. Oh. En u heeft het met het Koningshuis. Hoe is dat zo gekomen? Vroeger was ik gek op het Koningshuis vanwege de sprookjesachtige. Toen heb ik een jaar mogen werken. Heeft u gewerkt? Als lakei. Ja. Lakei? Ja. Met kousjes aan en zwarte schoentjes. Zwarte schoenen bij bepaalde gelegenheden. Ja. Ik heb ooit een jaar op Paleis Hoesdijk, onder andere als... Maar kei mogen dienen bij nu prinses Juliana, toen koningin Juliana. Een van de leukste dingen die ik mezelf herinner was het bezoek van de Sjaar van Persie toen de tijd met Faradiba. De eerste was, ik vond haar heel tegenvallen. Ik was altijd fan van Faradiba. Knappe vrouw, tot ik ze in de levende lijven zag, vond ik ze echt tegenvallen. En op een gegeven moment was ik mijn collega kwijt, mijn Iraanse collega. En die bleek dus voorover op de grond te liggen met zijn gezicht naar de grond toe echt. Want in Iran is het de gewoonte dat ze de Sjah en de keizerin niet aankeken. En wij hadden dat nooit doorgekregen. Dus wij bleven gewoon rechtop staan zoals de gewoonte was op Soestdijk. Stram in de houding. Dus dat vond ik eigenlijk wel grappig. Ik zie meneer Olmans heel geïnteresseerd kijken. Keis nooit wel. Een lakijtje kunt u wel hebben, hè, meneer Olmans? Ja. Dat, Madame. Oké, okay. Nou, op naar kandidaat nummer 3. Hoi. Leg eens even uit wie u bent en wat u doet.
Hallo, ik ben Marja Koet en ik kom uit Rotterdam. Ik weet eigenlijk heel weinig. Dus ik ben doodeng. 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 Ik heb een koffertje. Ik heb een aluminium koffertje met brieven van het Koninklijk Huis. Het is heel bijzonder, maar ik doe het niet open. Even kijken. Dat is het. En nu gaat hij weer dicht. Dat is het. Het lijkt me trouwens heel moeilijk om koningin te zijn, om in zo'n kooi te wonen. In 1982 ben ik in Den Haag gaan wonen. Toen voelde ik me heel eenzaam. En toen dacht ik ga de koningin een bos bloemen brengen. Met mijn zoon, die was pas geboren. En zo is geleidelijk aan een voorzichtig contact ontstaan. Ik respecteer hen zeer. Ik studeer theologie. Theologie? Is God een hobby van u? God is iets waar ik mee leef. Dan leeft u mee, in uw hart? Ja. Ah, net een het Koningshuis, hoe zit het daarmee? Het Koningshuis... Is het ook een geloof? Dat is een warm gevoel. Van binnen? Ik heb een keer in moeilijke omstandigheden een brief geschreven. Ja. En daar hebben ze ontzettend aardig op gereageerd. Nou, maar denkt u echt dat ze hem zelf geschreven? Of heeft ik denk wel dat... Nee, ik denk wel dat de koningin daar met... Beatrice is ja. Oké. Meneer Van der Poot, weet u of de lakei die brieven schreef of hoe gaat het in zijn werk? Particulier secretaris. Particulier secretaris. Voor mij wordt u belazen, maar goed. Nee. Ja. Nou, de illusie nou niet weg bij mij, joh. Laat dit me nou toch is mevrouw Hoeflak, maar daar komen we later op terug. Dat is onze reservekandidaat. Zit u lekker, mevrouw Hoeflak? Ja, heeft u een tasje bij u? Nee, dat heb ik achtergehangen. Achtergehangen. Oh, pas op. Zet u me even op uw schoot zo. Want je weet nooit wat er allemaal kan gebeuren. Nou, dan gaan we nu beginnen met het Wilhelmus. Wilhelmus, van Nassauen ben ik in Duitse bloed. Mijn vader. Nou, stopt u maar. Karin, stop maar. Blijf ik. Niet om aan te horen. We doen even een bonusvraag, allemaal tegelijk. We starten het Wilhelmus. Wie het langste de Wilhelmus volhoudt, krijgt een punt. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitse bloed. Mijn vaderland getrouw ben ik tot in den bloed. Een prinsje van Oranje ben ik vrij onverdeeld. Ja, het gaat wel door, dat snap ik. Allemaal een punt. Houdt u het even bij, meneer Oldmans? Allemaal een puntje. Allemaal een punt. Hij is de secretaris. Goed, gaan we nu beginnen. Vraag 1. Kandidaat 1. Hoe heette het negerjongetje dat prins Bernhard en zijn broer Ashwin als speelkameraadje cadeau kregen van hun vader, die terugkwam van een lange reis uit Afrika? Toto. U kent hem? Persoonlijk. Ja? Ja. Wat vindt u ervan? Aardige jongen, Toto. Ja? Ja, bijzonder. Leuk speelkameraadje voor prins Bernhard, toen hij klein was. Ja, maar zo ging het toch. Meneer Swaap, leeft Toto nog? Is onbekend. Er is natuurlijk nog de Tweede Wereldoorlog overheen gegaan, die ook voor de zwarte burgers in Duitsland niet gemakkelijk passeerde. En hoe lang is het speelkameraadje geweest? Dat was dus als in de peuterperiode, moet u dat zien. De peuterperiode, als een soort hond. Welke melodie klonk er naast het Wilhelmus op de huwelijksdag van Juliana en Bernhard? Mevrouw Brugge. Dat is het Horst Wessellied. Ja, kent u dat lied? Kunt u een stukje neuren hier? Doe maar niet. Nee, dat ken ik niet. Nee? Wat is er mis mee dan? Een fascistisch lied. Een fascistisch lied. Oh, zo mooi. Kandidaat nummer 2. Vindt u het nog leuk? Ik wel hoor. Ja, dat maakt mijn best. Ja. Aan wie stuurde Beatrix in juli 1987 een telegram? Koert Waldheim. Koert Waldheim. Dat is correct. Mevrouw Hoeflak,
Je ziet hem steeds zo knikken, maar dat komt niet echt veel van de grond, merk ik. Kandidaat nummer 3, mevrouw Brugge. Jazeker. Na de moord op Willem van Oranje werd Balthasar Gerards A. gevierendeeld, B. onthoofd of C. gecastreerd, gevierendeeld en onthoofd. Onthoofd. Nee, dat is fout. Dat is antwoord C. Gecastreerd, gevierendeeld en onthoofd. De Oranjes zijn gronden, hè? Kandidaat nummer 1. Ja. Je bent er nog bij. Ik zit er nog steeds. Je zit er nog steeds. Ik had niet gedacht. Welke vrouw van Willem van Oranje had een bochel? Een bochel. Op de rug. Ik weet het niet. Zeg eens wat. Doe eens een gok. Anna van Saxe. Wie zegt niet, u? Denk ik niet. Anna van Saxe. Gek. Die werd gek. Dat is fout. Maar ik vraag me wel af hoe je door die selectieronde bent heen gekomen. Hoor. Welke selectie? Je weet echt helemaal niks. Kandidaat nummer 2. Even een Alzheimer vraagje tussendoor. Ik ben opgegeven door iemand. Ik heb mezelf niet opgegeven. Ah. Iemand heeft mij opgegeven. Oh. En daar ga ik mee akkoord, dus ik ga hier zitten. Kandidaat nummer 3. Worden de Oranjes na hun dood begraven? A. B. Gecremeerd. Of C. Gemummificeerd? Dat is C. Mummificeerd. Kandidaat nummer 1. Zou ik nog wel wat zeggen? Ja. Nou, ik weet het niet. Hè? Zoveel weet u niet, maar je weet het maar nee, niet. Ik kan beter mijn mond houden. De boezemvriend van Bernard, Christian Lindemans, alias dubbelspion King Kong. Kent u die? Nee. Verhinderde in 1944 de bevrijding van A. Arnhem, B. Nijmegen of C. Maastricht. Ik zeg niks meer. U zegt niks meer? Nee. Waarom niet? Omdat ik geen zin meer in heb. U heeft er geen zin meer in? Nee. En waarom heeft u geen zin dan? Voor mij hoeft het niet meer. Voor u hoeft het niet meer? Nee. Maar waarom niet? Wat vindt u dan niet leuk? Ik heb het gevoel dat ik ergens in de maling genomen word. U wordt in de maling genomen? Ja, dat gevoel heb ik. Dat gevoel heeft u? Ja. Ja, maar dit zijn gewoon normale vragen. Ja. U zit toch gewoon lekker hier? Ja. Het zijn feiten, maar u wil alleen vrolijke vragen. Ik voel me heel ongemakkelijk in die stoel, hoe ik hier neergezet ben. Ik voel me gewoon lullig. Je voelt zich lullig? Ik voel me lullig, ja. Ronduit lullig. En de andere kandidaten, hoe hebben jullie? Ik heb best naar mijn zin, moet ik eerlijk zeggen. En mevrouw Boer, wel hoor. Ja, ik vind het prima. Prima. En mevrouw Hoeflak? Misschien kunnen we wisselen zo. Ja, met die stoel ben ik het helemaal eens hoor, tussen de haakjes. Ik ben blij dat ik hier zit. U bent blij dat je daar zit. Valt toch wel mee. Nee joh, ik voel me zo lullig. Ja, luister, u bent al zo ver. Ja, ik blijf zitten. Ja, zie je het. Ja. Zo. Ik heb wel laatst een frisse mededeling voor u. U mag weg. Leven de koningin! Komt u maar op mijn rug, kom maar. Nee, dat gaat niet aan, kom maar. Licht. Kom maar. Nee, nee. Kom. Ik kan u niet presenteren. Nee. Het ging goed, hè? Daar is het gat van de deur. Oh, mensen. Het is echt niks. Hou je er even gezellig. Maar gaat alles verder goed? Jawel. Ja? Zit u lekker? Ja hoor. Waar is uw tasje nou? Heb ik toch opgehangen. Toch opgehangen? Houd ik wel mijn tasje op schoot. Houdt u van dit? Hoe oud bent u? Ik ben 54. 54, ziet u er niet uit, hè? Dank u wel. Had u veel vragen goed? Ja, best wel. Ja? Alles hoor. Nee? Niet, nee. Maar hoe is uw link met het Koningshuis? Ik ben er met de paplepel ingegoten thuis. U bent er thuis ingegoten? Ja. Ik ben Rita Venne uit Voorhout. Omdat de Oranjes mij altijd al geïnteresseerd hebben. En omdat ik het gewoon leuk vind dat er nu tenminste iets van het Oranjehuis spontaan op de tv komt. Oké, rol de volgende kandidaat maar binnen. Zet u er maar in de hele stoel. Kunnen we niet in de stoel? Nee? Wil u in de stoel, mevrouw Venne? Je bent een beetje doof, hè? Zullen we u in de stoel zetten? Ja, wel ja. Volgens ons schelen. Het is maar één keer koningin in de dag. En we zetten iedereen in de stoel.
We discrimineren niet. Gehandicapten, blanke, zwarte, alles. Hup, in de zon. Niet te vlug. Voorzichtig. Oh, godverdomme. Zit u? We hadden u beter in die kar kunnen laten zitten. Dat is nog een heel gedoe. Houd een beetje op, moet ik u melden. Zit u lekker? Ja. Prik u, ja. Beetje hard praten. Hard praten? Ja hoor, heel hard praten, zal ik doen. Goed. Succes. Oh. U valt er middenin. We zijn bezig met een hele leuke quiz. En het loopt al lekker door. De roulatie is al erg hoog. U moet dadelijk toeteren. Dus als u het antwoord weet, dan toetert u en dan zeg ik mevrouw Fenne. En dan zegt u het antwoord, maar het kan zijn dat zij eerder zijn. Ja, ja. Ja? Hou het in de gaten, mevrouw Fenne. Ja. Leven de koningin! Oké, opgelet. Toetertje bij de hand. De vraag. Wie adviseerde koningin Juliane in de jaren 50 om van prins Bernhard te gaan scheiden? Mevrouw Venne. Greet Hofmans. Greet Hofmans? Waarom? Omdat Greet Hofmans had een grote invloed op Juliana. Ja. En die vond dus dat Bernhard dan maar moest vertrekken. Ah, u was schande, hè, mevrouw Venne. Harder. Gelooft u in helderziendheid? Ja, ik wel. Jomanda, kent u die? Heeft u een fles sterk water naast uw rolstoel staan thuis? Ja. Ja? Ah! Dus ik kan binnenkort weer lopen. Nou, dat is weer een wondertje verricht. Prachtig. Oké, bij welk Duits bedrijf was Bernhard werkzaam voordat hij met Juliana trouwde? Nou, mevrouw die. Brugge. IG Farben. IG Farben. Wat deed hij daar, weet u dat? Wat daar gemaakt werd? Ja, verf. Ja, en wat nog meer? Gas, hoor ik. Ik hoor hier gas. Dat is een hele andere koek. Wat hij daarmee te maken? Nou, hij wist het misschien niet, maar het is daar wel gemaakt. Wat? Dat gas wat gebruikt wordt in de concentratiekampen. Echt waar? Meneer Swaap, hoe zit dat? Ja, mevrouw heeft het aan het juiste het. Algemeen bekend dat IG Farben natuurlijk het Cyclon B-gas heeft geleverd. Waarmee de vernietigingskampen werkten. Dus. Het antwoord is IG Farben en daar maakten ze daar Cyclon B. Mevrouw Fenne, Cyclon B, zegt u dat wat? U hoort het niet? Ik versta het niet helemaal. Ah, Cyclon B. Nooit geweten? Nee. Nee? Meneer Poot? Ik heb wel gehoord, ja. Gelezen, ja. Ja. Wist u ook dat Bernhard dat zelf had gemaakt? Dat weet ik niet, maar... Hij was een soort veredelde handelsreiziger. Hij zat daar in het kantoortje. Hij zat daar niet in de fabriek. Oh, heeft het nooit geweten? Wel, nee. Oh, nou, prima. Niet zo mis. Laat het hopen, althans. Het gaat niet goed, hè, met u? Dan krijg ik last van mijn stem. Dus ik denk dat we misschien wel moeten stoppen. En toch iemand anders erin, want ik krijg er een beetje moeite mee. Zullen we dat maar doen? Hè? Want dan wordt het zoveel gedoe. Toch? Ja. Pak even uw rolstoel. Kunt u er zo inspringen? Nou, als dat fijn was. Ja, ik word er een beetje moe van. Mijn stem die wordt een beetje, gaat slecht met mijn stem. Man komt eraan. Kan hij weer zoenen, dat u weer ziet. Vond u het leuk? Ja. Ja, genoten? Ja. Ja. Het is toch nog even aan bod geweest. Jammer hoor, meneer Fenne. Maar je moet zo hard praten. Dat is een beetje slecht voor mijn stem. Komt u maar, mevrouw Fenne. Nee, niet aan deze andere. Nou. Zal ik die doen? Kunt u het alleen? Of, ja, makkelijk. Makkelijk, oké. Okay. Gaat u wel eens racen met hem? Gaat u wel eens racen zo met hem? Nee, dat is ook... Voorzichtig, Rob. Alsjeblieft. Weet u wie dat is? Ja, dag mevrouw. Dag meneer.
tegen. Dat is, u bent de schrijver. Ik ben een schrijver. Schrijver, ja. Ja, u bent pas toch op de tv geweest. Ja, nu ook helaas. Ja. Wilt u een handtekening van meneer Oldmans? Nee, deze meneer is een beetje kort, oranje kort. Oranje kort. Nou, daar gaan we hoor. En nu al bij 1360 leven. En waarvan een koningin de dag toetertje. Ja. En als je dus de vragen wist, dan moest je toeteren. Ja. En nou, de eerste vraag, nou ja, ik toeterde, maar dat toetertje dat deed het niet goed. Dus er kwam eigenlijk geen weinig geluid uit. En toen de tweede vraag, en die wist ik niet, kon ik niet horen, goed genoeg horen. En ik zei al wel harder, maar het ging hier wel harder. En toen de derde vraag, en die had ik niet verstaan. En daar kon ik eigenlijk niet op reageren, want ik kon niet toeteren. En toen zegt hij, nou mevrouw Venner, ik moet te veel gaan schrijven, dus we moeten er maar mee stoppen. Ja. Leven de koningin! Wat nou komt is erg grappig. Goeiedag. Wat zijn dit? Dit is de oranje aanhang. Ik krijg een beetje steun van... Ben je ook pedofiel, Fleming? Nee. Wat dan? Dit zijn met allemaal jonge kinderen, die neem je dan mee en dan... Het kan niet leuk, nemen. Vind ik heel leuk om mee te gaan. Nee, ja, leuk. Ik vind het ook leuk. Dag. Kom op. Dit is allemaal niks. Leven de koningin! De volgende kandidaat. Goedemiddag. Hij rond met... Oeh. Je hebt een... Nou, iets gebroken. Iets gebroken. Niet van uw hand geven, maar... Ah, zo. Even een microfoontje opdoen. Weet u veel, meneer Veldkamp? Ja, denk wel. Ja. Doet u vaker mee in dit soort quizjes? Nee. Nooit? Waarom doet u mee dan? Omdat ik het wel leuk vond een keer. We. Ik denk dat het meer fout voor uzelf. Nou goed, omdat mijn vrouw of een van de kinderen heeft mij aangebeld. Ik wou eerst niet. Je hebt het zelf niet gedaan. Ik dacht eerst, ach, weet ik wel genoeg. Zal ik dat wel doen? Ja. Maar nou moest het toch maar gebeuren een keer, hè? Kent u de jury? Ja, wel eens eerder gezien, maar goed. Dat is René Zwaap. Oh. De Groene Amsterdammer en de heer Oldmans. Oldmans. Bekend van die 8 miljoen, weet u nog? Ja, ja. Leuk. Leuk, ja. Oké, legt u even uit, meneer Veldkamp, wie u bent en wat u doet. Goed. Ik ben Herman Veldkamp, ik ben 45 jaar. Ja. Ik woon in Diepenheim. Dat is niet zo mooi. Dat is een hele mooie plaats. De plaats is 26 jaar oud en heeft 4 of 5 kastelen. En een van de kastelen woonde de moeder van prins Bernhard, prinses Armgard. Heeft daar zo'n 30 jaar gewoond. En met veel plezier, denk ik. En de Diepenheimers hebben vanaf die tijd, denk ik, een hele... De Diepenheimers, dat is een bepaalde ras. Ja. Van Eigenheimers, maar dan Diepenheimers. Puur Hollanders. Puur Ariërs. Echte Hollanders. Echte Ariërs? Ja. Meneer Veldkamp, ja? Maar, niet gemixt. Nee, helemaal zuiver ras. Raszuiver. Ja. Dat moeten we ook zo houden. Ik moet nog even niet vertellen wat ik zelf doe. Ik weet zo is het zeker niet. Dat u heel leuk en afwisselend werk doet. Ja, ik heb een boerderij. Een boerderij. Ah, oké. De volgende vraag. Welke groet... werd er gebracht tijdens het huwelijk van Juliana en Bernhard? A. A. De muntsgroet. B. De Hitlergroet. Of C. De Oranjegroet. Meneer Veldkamp. Hitlergroet. Hitlergroet? Ja. Hitlergroet. Tijdens het huwelijk. Tijdens het huwelijk? Ja. Hoe kon dat zo? Omdat prins Bernhard van Duitsland kwam en op het laatst kwam de bericht binnen dat toch de Hitlergroet moest. Wilhelmina wilde het niet, maar het moest toch. Hij moest het doen. Een bepaalde delegatie van het mensen die op het feest wilden dat. En ook het Duitse Hessenlied werd toen nog gezongen. Welk lied? Hessenlied. Hessenlied. Duitse volkslied dus. Zingt u dat eens een stukje? Nee, ken ik niet. Ken ik zing alleen het Wilhelmus. Kunt u deze goed brengen? Nee, ook niet. Dat kunnen we niet. Ah. Oké, dus B.
Antwoord B is goed. U zit er wel lekker in, meneer Veldkamp. Ja, dat gaat lekker. Niet lachen, lijn. Volgende vraag. Welke verklaring legde de RVD dit jaar af in verband met prins Johan Frieso? A. Dat hij homoseksueel is. B. Dat hij biseksueel is. Of C. Dat hij heteroseksueel is. Meneer Veldkamp. Homo. A. Homoseksueel. Dus de RVD heeft officieel gezegd dat Johan Frieso homoseksueel is. Nee, juist niet. Nou, maar u zei het wel. U zei het wel. Ja. Maar is het dus gelukkig niet? Hij is het gelukkig kan niet. Ook. Waarom gelukkig? Bent u daar blij op? Hou meer van hetero. Wat zegt u? Hou meer van hetero. Dus, net als Johan Frieso. Wat de boer niet kent, dat vreet hij niet. Maar meneer Veld, ik vind u zelf ook wel iets homofielerigs hebben. Ja? Ja. Nou, toch net niet. Iets verwijs. Niet? Nooit gehoord? Nee. Iemand dat heeft gezegd? Dat heeft u wel gehoord? Ja. Maar u heeft wel iets vrouwelijks, hè? Nee, hij komt niet op mijn radar. Vergeet hem. U weet dat is een hopeloos geval. U weet gelijk al dat het een verkapte is. Ja, nee, die is onbruikbaar. Onbruikbaar. Nou, dat wil ik ook. Veel te oud. Veel te oud. U moet het meer van jonge jongetjes hebben. Dat laat ik, ga ik hier toch niet op koninginnenjaar. We moeten nu toch een afscheid nemen van een paar geliefde kandidaten. U heeft het gehoord. Beslissing is genomen. De stand is gelijk. Dus alle twee op laatste. Oké. Okay. Oh, godsamme. U heeft wel grote borsten, mevrouw. Dat zeg alsjeblieft. Tot ziens. Hartelijk dank voor u. Man, tot ziens. Hartelijk dank. Met vriendelijke dank. Daar is het gat van de deur. Mevrouw Hoeflak, zit u lekker? Ja. U heeft het wel naar uw zin, hè, zo. Ja. Maar wat vindt u nu van het programma tot nu toe? Het gaat toch hartstikke lekker? Met ballen, joh. Hoe durf je het uit te zenden? Het is werkelijk beneden alle kritiek. Het is van een niveau. Maar u zit er wel in. Ja, helaas. Maar ik ben rustig blijven zitten. Ja, dat vind ik dan knap van u. Normaal loopt je al gelijk weg. Nou, niet gelijk. Ik ben nog nooit ergens weggelopen. Maar die mevrouw die theologie studeerde, stak de tong uit. Nou ja, zo ver ga ik niet. Oh. Maar ik snap niet hoe je dit durft uit te zenden. Wij kijken elkaar iedere keer aan met de grootste onzin die je uitkraamt. En van, is het niet gezellig en is het niet gezellig? Het wordt steeds ongezelliger. Ja, maar het is toch een je quiz? Je verpest alles. Je hebt alles verpest. Ik heb alles verpest. Natuurlijk. Ach, maar aan de kandidaten lag het niet, toch? Nee. Nee, hartstikke. Aan de kandidaten waren stikken. Je hebt echt alles verpest. En aan de vragen ligt het ook niet. Nee. Maar jouw optreden en jouw... En de jury ligt het ook niet. Dus er blijft één iemand over. Ja, precies. Dat ben ik. Ik zou je onmiddellijk laan uitsturen. Zeg maar. Natuurlijk. Dit is een disaster. Een disaster. Natuurlijk. Een ramp. Maar we gaan het nog monteren. Maar met dergelijke vragen moet je bij mij. Dit heeft Adriaan van Dis ook eens geprobeerd. Die moest 2 maanden in een kliniek. Hij moest in een kliniek? Hij was 2 maanden buiten gevecht. Ja. Waardoor dan? Hij moest naar New York om bij te...